In het landelijke Vinkeveen had de nieuwe lente haar eerste ontmoeting met de nieuwe mode van Ferry Offerman, die op zijn buiten enige modellen liet zien van zijn collectie La Belle Hollandaise. De bloezende rug van deze tailleur is niet zo overdreven als Parijs voorschrijft. In deze zeer modieuze, zo goed aan Nederland aangepaste show trad als een vreemd buitenbeentje een sopraanzangeres op. Marilyn Tyler van de Nederlandse opera, in een kort katoenen cocktailjurkje met een opvallend bollende rok. Dame Blanche, een korte avondjapon met een rok in de nieuwe aflopende lijn, werd door deze couturier vervaardigd van witte kant en satin duchesse. In zo'n toilet moet een vrouw zich wel zo trots voelen als een pauw. Ook de mantels hebben gematigde Parijse modeaccenten. Eén ervan lijkt van achteren sprekend op een tailleur. Een mooi doelwit voor de duiven is deze mantel, die door een bolle rug met naar onder toelopende plooien een modern silhouet kreeg. Dit ontwerp vormt een zeer chique combinatie met een witte wollen japon, die aandoet als een deux-pièces. Twee losvallende rugpanden geven zwier aan een zeer geklede namiddagjapon van zuivere zijde. Marilyn Tyler kwam nog één keer op in een groot avondtoilet met een rok waarin 62 meter tulle werd verwerkt. De operazangeres illustreerde muzikaal dat deze lentecollectie de modeminnende vrouw tot vreugde stemt.